Oh, viel het nou de allerjongste mooie vrachtwagenrijbewijs? Ja, viel het goed. Ja? Ja, zeker. Dus een dream die uitkomt. Een riem die uitkomt. Ja, zeker weten. Eindelijk op de vrachthouden. En hoe kon het nou zo geregeld worden dat het nog maar krijgt 3 dagen en 18 best en dat is al een rijbewijs eigenlijk is? Omdat na je regeling is dat je van Zandje je B-reviews kan halen. En dat hiek ik niet. Dus ik ging in februari mijn B-reviews al. En dan kon ze erop de lessen voor C. En ik ook het examen nog. En hoe ging dat? Ja, goed te beslagen, Ja, maar dat ging goed. Rustig, goed. ja? Ja, Wel vertrouwen in. zeker weten. Wat was het nou verder? Ja, erachter hel je natuurlijk. En dan internationaal chauffeur. Internationaal chauffeur worden. Dat is het mooiste wel. Nou, dat is de beginstap is de facetten. Ja, dat zeker weten. Dus een mooie dag voor jou. Ja. Dus die is goed begonnen. Nog die festiviteiten eromheen, fotografen, bloemen. Is Ja, dat... ja, dat wil wel even. Wie wel iets terugkomen dat er misschien een fotograaf zou staan, maar dat is massaal. Dat weer, nou, schrikken we ook niet zeggen. Maar. Dan beseft hij nou pas hoe bijzonder dat is. Ja, eigenlijk wel ja. Oké, leuk wezen. Ja, dank wel.